Gegroet, ik ben Rudy Begas, en in deze video verduidelijk ik de basisbegrippen van elektriciteit. Elektriciteit bestaat uit elektronen die je misschien kent als deel van een atoom. In een geleider, zoals een koperen kabel, kunnen elektronen vrij bewegen, los van hun atoom. Elektronen stromen door de kabel en je kan het een beetje vergelijken met water dat bijvoorbeeld door een buis of een tuinslang stroomt. Uiteraard is elektriciteit geen water. Ik gebruik hier vergelijkingen om elektrische begrippen bevattelijk te maken. Het eerste begrip is ampère. Ampère geeft de hoeveelheid elektriciteit aan. Hoeveel elektronen gaan er door de koperkabel? Met andere woorden, met hoeveel zijn ze, die elektronen? Je kan dit vergelijken met de hoeveelheid water dat door de tuinslang stroomt. Ampère is stroomsterkte, of nog makkelijker, kortweg stroom. Net zoals meter de eenheid van lengte is. Een stofzuiger werkt op 6 ampère. Een wasmachine heeft meer stroom nodig, die werkt op 10 ampère. Het tweede begrip is volt of voltage. Volt geeft de spanning aan. Hoeveel goesting hebben de elektronen? Voor de Nederlandse kijker, goesting is hetzelfde als enorme trek hebben of veel zin hebben. Volt kan je een beetje vergelijken met de druk van het water. Bijvoorbeeld in een waterpistool. Is er weinig druk, dan spuit het water niet zo ver. Bij een laag voltage schieten de elektronen niet ver. Is er veel druk in je waterpistool, dan spuit het water wel 10 meter ver. Bij een hoog voltage schieten de elektronen wel ver. Net hetzelfde als de druk in een tuinslang. Knijp het uiteinde van de tuinslang maar eens dicht, zo verhoog je de druk en zie je dat het water goesting heeft om ver te spuiten. Een nieuw elastiekje heeft meer goesting om ver te schieten dan een oud uitgerokken elastiekje. Elke auto heeft een laagspanningsbatterij van 12 volt, voor bijvoorbeeld de verlichting, de audio of de ontgrendeling. Een stopcontact bij je thuis heeft een spanning van 230 tot 240 volt. Zelfs als er geen stekker in steekt, heeft het stopcontact toch het potentieel om stroom te laten vloeien. Vandaar ook de term potentiaalverschil. Een elektrische auto heeft een batterij van 400 of 800 volt. Bij een hogere voltage gaan de elektronen dus verder springen. De spanning van een blikseminslag kan tot 100 miljoen volt bedragen. Die elektronen hebben zoveel goesting dat op dat moment zelfs de lucht geleidend wordt. Straks meer over geleiders en isolatoren. Volt is dus spanning of potentiaalverschil. Die elektronen, hoeveel goesting hebben ze? En ampère was dus stroom. Die elektronen, met hoeveel zijn ze? Spanning en stroom zitten op een wip. Gaat de een omhoog, dan kan de ander omlaag en omgekeerd. Je kan dit een beetje vergelijken met het schieten van een elastiekje. Als je een oud uitgerokken elastiekje gebruikt, heeft dit weinig spanning. Een laag voltage. Je gaat een grote trekbeweging nodig hebben, veel ampère, om het weg te kunnen schieten. Heb je een zeer elastisch nieuw elastiekje, hoog voltage, dan heeft dit het potentieel, de goesting, om ver te kunnen schieten. Het schiet zelfs weg bij een minimale trekbeweging, bij weinig ampère. En net zoals bij een hoog voltage kan je met zo'n elastiekje iemand kwetsen. Rioolwater heeft heel weinig druk. Een smalle riool zou voor opstoppingen zorgen. De rioolbuizen moeten al behoorlijk breed zijn om het rioolwater toch te laten stromen. Terwijl de kabel van een hogerdrukreiniger vrij dun is. Er gaat veel druk door, een hoog voltage, en die verbruikt toch relatief weinig water, weinig ampère. Door deze verhouding zijn startkabels voor een laagspannings 12 volt batterij van een auto erg dik. Weinig voltage, maar veel ampère. Terwijl de elektriciteitskabels bij je thuis relatief dun zijn. Het voltage is zo hoog dat de ampères laag kunnen blijven. Als we volt en ampère vermenigvuldigen, krijgen we het vermogen, uitgedrukt in watt. Die wattage kan je een beetje vergelijken met de kracht van het water in de tuinslang. Die kracht wordt zichtbaar als je bijvoorbeeld tegen een schoepenrad spuit. Dat vermogen is dus de hoeveelheid water, ampère, maal de druk, voltage. Willen we een krachtig schot met ons elastiekje, dan hebben we een nieuw spannend elastiekje nodig, hoog voltage. En een grote trekbeweging, veel ampère.
Die combinatie gebruiken we bijvoorbeeld bij snelladers voor elektrische auto's. Bij elektriciteit geeft de wattage aan hoeveel elektronen er door de elektriciteitskabel gaan, maal de goesting die de elektronen hebben. Hoeveel watt heeft een toestel nodig om te kunnen werken? Dit is dan tegelijk ook het verbruik van dat toestel. Een ledlamp van 10 watt geeft al behoorlijk wat licht, terwijl een oven al snel een vermogen heeft van 3000 watt. Wattage is dus het vermogen en je kan het vinden door volt te vermenigvuldigen met ampère. Nog een term is kilowattuur. Hoeveel liter water stroomt er door de tuinslang in 1 uur? Hoeveel stroom wordt er gebruikt of opgewekt in 1 uur? Bijvoorbeeld als je een uur lang ononderbroken een stofzuiger van 2000 watt gebruikt, verbruikt die in 1 uur 2 kilowattuur. Een droogkast kost een gemiddeld huisgezin 235 kilowattuur per jaar. Het laatste begrip is ohm. Ohm is de weerstand en geeft aan in hoeverre de doorgang belemmerd is. Als je met je voet op de tuinstang gaat staan, belemmer je de doorgang. En daardoor moet het water meer moeite doen om erdoor te geraken. Dit noemen we weerstand of resistantie. Als je met de auto in de file staat, is er ergens vooraan weerstand. Een doorgang die te smal is voor de hoeveelheid auto's. Ook elektrische toestellen en materialen hebben een weerstand of resistantie. De meeste metalen zoals aluminium, koper, goud of zilver hebben bijzonder weinig weerstand. Ze laten de stroom makkelijk vloeien. We noemen ze daarom geleiders. Ook je lichaam laat makkelijk stroom door. Te veel stroom is heel slecht voor je hart. Wees daarom voorzichtig als je met elektriciteit werkt en zeker die uit het stopcontact. Naast geleiders met hun extreem lage weerstand zijn er ook materialen of toestellen met hogere weerstand. Een waterkoker in je keuken heeft 50 ohm weerstand. Misschien ken je nog een ouderwetse 60 watt gloeilamp. Die had 885 ohm weerstand en slechts 10% van de energie werd omgezet in licht. De rest van de energie werd omgezet in warmte. De moeite die die elektronen moesten doen om door die grote weerstand te geraken, creëerde die hitte. Zo'n lamp kon makkelijk 100 graden Celsius heet worden en veroorzaakte meermaals ongelukken. Rubber, plastic of glas hebben juist een extreem hoge weerstand. Ze houden de stroom tegen. Ze isoleren de stroom, daarom noemen we ze isolatoren. Als je met elektriciteit werkt, zorg dat je goed geïsoleerd bent. Of beter nog, zet de elektriciteit af als dat kan. Ohm geeft dus de weerstand of resistantie aan. Wat staat er in de weg? Even herhalen. Ampère is de hoeveelheid stroom. Met hoeveel zijn ze? Volt is de spanning. Hoeveel goesting hebben ze? Ohm is de weerstand. Wat zit er in de weg? Om te weten wat het elektrische geleidingsvermogen van een elektrisch toestel of materiaal is, hebben we de wet van Ohm. De wet van Ohm legt de relatie uit tussen weerstand, spanning en stroomsterkte. Daarstraks zagen we vermogen. Daar gingen we volt vermenigvuldigen met ampère. Om de weerstand te weten, gaan we volt delen door ampère. R is gelijk aan U gedeeld door I, waarbij R resistantie of weerstand is, uitgedrukt in ohm. U komt van Unterschied. Dit is Duits voor verschil of potentiaalverschil. Een ander woord voor spanning, uitgedrukt in volt. I komt van intensiteit of stroomsterkte, uitgedrukt in ampère. Spanning U is het water dat de tuinslang ingaat. Weerstand R is de vernauwing van de tuinslang. Stroomsterkte I is het water dat uit de tuinslang komt. Spanning U, hoeveel goesting hebben de elektronen? Weerstand R, wat zit er in de weg? Stroomsterkte I, met hoeveel zijn ze, die elektronen? R is gelijk aan U gedeeld door I, om de weerstand te berekenen. Bijvoorbeeld bij die ouderwetse gloeilamp. Daar delen we 230 volt door 0,26 ampère en zo komen we op 885 ohm weerstand. Afgeleiden van deze formule zijn: I is gelijk aan U gedeeld door R om de ampère of stroomsterkte te berekenen. U is gelijk aan I maal R om de voltage of spanning te berekenen.
En hiermee kan je al heel wat berekeningen doen in een eenvoudige elektrische installatie. Nogmaals, de vergelijkingen zijn er louter om de begrippen bevattelijk te maken. Elektriciteit is uiteraard geen water of elastiek. De gebruikte vergelijkingen gaan enkel op voor eenvoudige elektrische installaties.